Gwishal, nein olaget, wakadal. Jol, nein neus, wil neon pin treus. Nein had ik eigenlijk wel bij een ben, had ik buskeer niet rea. Ken, baroglas, want ki me met de som baroglas, uvous, de noir, a die boot. A kapot dat het op la nugen, a ook besartiet een tiet skan luid. A gabon vis klas poetion, a revis deja, een dunis trulut. A von deze wat deut, wajet met een diviswal, a partout vis arte même mot. Qui, wai me peso pot as a bus honey puit. Men op questreuder kin bar, bien on a kit. Zet wai deut a gear, no weve. Ma, me bot het kees, da oder mot hon op puit. Kavek eruit in kin niet raar. Oh man, ik dacht ben ik en ra. Hij had dan meest een kie, en neem ze hoorde, en hij luid 60 jaar door hem. Non, man, ik dacht niet zo. Mees hon waren vale po, en hon in de boet. Zet wat ik voor de glaas was, in trouwens te weten. Around die boet boven. Aber wordt op pancarte, en voilà que we nou laten klasken, Uru koos, wa klasken de daar, aga ba wa ken hier ken valen varnion. Ola, ama heeft ni gasmont troare. Min ook peruk on enfin, daar in hom dan da. Zet hat heel digorno. Na digorno o garde. Ama zo een koos klasken de daar, ah ja, hij moest. Ja. Ip kwaad, bis doch door ip kwaad. Oh, hopper ik met een dansen. Hame bas mon amal hij daar rating aan. Oh, misschien aan wel houden. En mij daar die later daar dan de straat. Meemenen. Oh, ik ken die verhaal hij moest maar zet wat ik gaan hoor. Ag een duur hier. Ag toi de weet pa vast duur. Waar voor zullen. Mede hebben het door rivaal daar koos. Ah ja, me bas mon den très klaar aan de oh, Muskegon la man da kan me nou drolen. Nou lijkt het me zo. Nou, vast. Maar nu heeft ik het de dames gevraagd de ton, maar aan het jongen. Kriep de mijn hoofd. Maar, ik wil wel lezen, nu moesten ik even nou jullie. Zet door leston, uwelig. Alleen wat me wat de vast voor ag fast door o gardal. Moi l'étape d'hiver. Ah, mais il faut que tu lamos manque la kiwan. De ham hadeen bit malan kiwan. Maar man was dit uit die cellen. Maar manque la de. Schrijven ik hormens. En men noemt te schrijven. En meer rijwieren. Oh, met mijn naam trolen. Huske gwil ken dolami. Ja. Ik wil wel lezen, ja, maar nou je moest niet meer zeggen, nou jullie, zet wat ik wil doen. Toen die week, agam, waar hoe naar zuid, waar Ugara, ook ik voelen, zeg, wat je nou over, helemaal die week aan me. Voetel aan op, hoe is het toch aan de bading, ik koop aan de graad, ja, la pas glas. Koffie is na, ken. Jullie bij horen vissert, wat moest la boer. Et puis la boule, il va, pekin hier, aan de straat, toujours in den door. Maar kemer na Arazour droog. Die mise commence à droog, bah. Après la 300 droog. Oh, ben helemaal whiskus. Zet een not alag. Ruim pas 300 droog. Nu is het wel spinmuis. Ik ga op scremat. Zet een witte zullen warm muur, zo maar de vrouw die vast. En dan kun je de doigt besmoord waar je vast kan. Ik ga maar dit komst, ik ga maar zo met jou, ik ga maar dit hem kijken een beetje in zullen warm muur. Na traft. Ik goed daar zijn het. Ik ga maar kort snel. Ik ga wat is waar nu al wat nog doet, ben toch baar jou. Die was bezuur. Maar nou partir, heel na tapet. En nu al voilà que dion, lui trouve tout en bas. À cette période roue un beau du place. Ouais, donc. Putain, plairait. Cure classe. Parce que quelqu'un dans la main, mort classe. Parce que quelqu'un dans la main.
non. Parce que quelqu'un la rue à la gare, on peut et tornata de pas un entralikit. Et parce que quelqu'un la mi, non, n'intend vintra. Cette gens tisken andiri, fous, adigo ga plachwa, tron. Parce que quelqu'un la mi, non, halheimos, parce que quelqu'un la rue. Tornata de pas un entralikit. De parce que quelqu'un la mi, mewa humor class. Hoe is de class skriven de hoofd? Dat skriven de kosten, shoot, arem zo kwaad voelt. Class skriven de kost. Mon reno, kanam. De torik, zigar noordive, waar gardal, ba puldoere. Toen stolhara, neem hen, maar sommagen. Zet het, roer naar de rennen dan door die gang. De ene ben natium apaisement classe. Oui, le rêve, war trop notre dernier var. Ja, noyé peo. A più mistake op nadral. Le panant, pour leur las, wa partit. Après, me lehamus, nik mam had la sput. Neli jikune. Ay on a bozil, gadbim. Bilen, wa shane door. Door notre bar. Irea. Agbil na. Oei, de hem nog kapot als de koek. Nee, zo'n kaart. En dan kent blijf man na. Niet de dag ben ik en mijn lapot al gelaas. Misschien troutros ga. Ami troutros kan. Ag die schningen velo la. Begin twee dag scherden. Dus dit ben. Zet daar. Voor al gelaas met het Madrid. Trout. Irea de Nayal. A tabi vraag. Wa kabars. Oei, Manarchanton. Diu. Zet wat hemel gest niet raar. Men ne wakadi on bij vragen wil juist on kuvi galup kemt. Hem ik de gozil ga naar scherden. Hem laia me. Bij vragen magat. Laia me. Zet voor de disnayal. Des klinkt petras pau praal. Hem lak zorn bachor. Tro het in. Oh la podras la. Nik dat tronia. Skim moet we heen aan dat puldoer. Ja, goed zo intelligent menstra. Zet een gendarme penach aan de rodeo, doppel bezig worden. Zet maar ruim aan voor de glas. Men ik dat in beneden kimi almond wil mijn man. Al ziekonnij. Zet we partie toskergeer. Remote larke petra die we gaat goed. Men michan en bewe hier soms. Maar het een bewe op la warming soms gaan door naar de ide. Apport. Zet we een bedrijf als een straat.